Goeiedag en hartelijk welkom bij deze Crux Q&A in samenwerking met H2O. Bij mij vandaag zijn 4 bestuursleden van de vereniging H2O in de studio. En we gaan u vertellen wat dit allemaal inhoudt. We hebben de bestuursleden opgeknipt in 2 koppels. Als eerste gaan we vertellen waar het over gaat, wat is H2O en dergelijke. En daarna gaan we verder dieper op de zaken in. Als eerste bij mij in de studio aanwezig Jolanda Koenders en Linetta Koppert. Hartelijk welkom. Dank. Linetta, om maar meteen met jou te beginnen. Wat is eigenlijk H2O? Nou Simon, H2O staat voor Health Outcomes Observatory. En dat wil zoveel zeggen als een Europese, waardegedreven, uitkomstgerichte zorgdata-infrastructuur. Dat is H2O. Het doel van H2O is om in Europa een infrastructuur neer te zetten waarbij data, waaronder door patiënt gerapporteerde data en klinische data samenkomen en terugkomen bij de patiënt zelf. Het is een project volledig in het belang van de patiënt. Om de patiënt in zijn of haar kracht te zetten door patiëntgerapporteerde data te delen. Vervolgens ook terugkoppeling daarop te krijgen in de spreekkamer. En een overzicht te krijgen van vergelijk van eigen data met die van patiënten zoals zij zelf zijn. Nou, H2O wordt gefinancierd door het IMI, het Innovative Medicines Initiative. Dat is een samenwerking publiek-privaat binnen de Europese Unie. IMI financiert H2O en dat betekent ook dat we H2O met een publiek-privaat consortium aan het inrichten zijn. En we doen dat in eerste instantie in 4 Europese landen: Nederland, Duitsland, Oostenrijk en Spanje. Maar het is expliciet de bedoeling om op te schalen binnen Europa. Zoveel mogelijk landen, zorgverleners en ziekenhuizen, zoveel mogelijk patiënten aan te gaan sluiten. Ja, en nou is dit echt een Europees initiatief, internationaal. In hoeverre, kijk, we hebben al heel veel andere initiatieven op allerlei gebieden voor patiëntmetingen, patiëntervaringen. Wat maakt jullie nou anders? Ja, hele goede vraag. Want er is bijvoorbeeld in Nederland al een heel groot uitkomstgerichte zorgprogramma. We hebben Samen Beslissen, Het Goede Gesprek, Passende Zorg. Er is al zo ontzettend veel. H2O zien we eigenlijk als naadloos daarop aansluitend. H2O gaat heel erg uit van maak voor de ziektebeelden die je kiest binnen dit project gestandaardiseerde uitkomstensets. Ga die gebruiken. Maar ook daadwerkelijk het stukje implementeren, wat vaak niet het onderdeel is van de projecten die nu al lopende zijn. Dat stukje wil H2O ook heel graag coveren. En dat betekent eigenlijk dat patiënten die patiëntgerapporteerde data aanleveren, dat we dat laten samenkomen met klinische data en weer terugkoppelen aan patiënten. Je moet daarbij denken aan het ontwikkelen van digitale tools. Daar waar dat nog niet beschikbaar is, zal H2O daarvoor gaan staan en daar ook standaarden voor gaan aanleveren die je kunt gaan inzetten. Dus juist dat stukje implementatie is uniek aan het H2O-project. Ja, en ook natuurlijk die internationale samenwerking daarin. Dat is nog een ander onderdeel. Ja, absoluut. Al die data gaan samenkomen in het Pan-Europese Observatory. En dat wordt het dataplatform waarbij we allerlei vragen kunnen gaan stellen, analyses kunnen gaan doen. Maar vooral, dat is eigenlijk het allerbelangrijkste, aan de patiënt gaan kunnen terugkoppelen. Dus de patiënt kan gaan vergelijken met andere patiënten in een heel groot Pan-Europese verband eigenlijk. Ja, en er zijn dus ook heel veel andere initiatieven. Is dit de bedoeling dat H2O dit gaat vervangen of gaan jullie juist daarin samenwerken? Samenwerken uiteraard, dat is eigenlijk het allerbelangrijkste. Dus we zijn heel erg aan het proberen en daar is deze Q&A ook voor bedoeld om zoveel mogelijk mensen te informeren over H2O. En we willen heel graag dat patiënten hier ook van gaan horen en gaan zeggen, hey, dit is de manier voor mij om patiëntgerapporteerde data ook te gaan laten gebruiken in de gesprekken die ik heb met mijn zorgverlener. Echt samen beslissen, de besluitvorming samen doen. Ja, geef de patiënt eigenlijk de tools in handen om dat gesprek goed te kunnen voeren. Juist, ja. Ja. Heel mooi. Er zijn natuurlijk ontzettend veel ziektebeelden, ziektegebieden. Die kan je in elk ziekenhuis terugvinden. Je kan niet alles tegelijk doen. Dus nee. Op welke ziektegebieden richten jullie in eerste instantie? Nou, de keuzes zijn gemaakt om daar de diabetespatiënt, de IBD-patiënt, Inflammatory Bowel Disease, morbus Crohn, colitis ulcerosa en kanker in op te nemen. En kanker dan 4 vormen. Uitgezaaid borstkanker, longkanker en dan de 2 meer zeldzame non-Hodgkin lymfoom en multiple myeloom.
En op deze ziektebeelden zijn ook al allerlei lopende initiatieven. Sluit ook aan bij wat je mij net al even vroeg, waar we natuurlijk op willen aansluiten. En verder willen brengen en meer draagkracht gaan krijgen. Ja, allerlei initiatieven. Kan je voorbeelden geven voor deze specifieke ziektebeelden? Ja, bijvoorbeeld voor diabetes en voor IBD zijn al sets in Nederland. Voor longkanker is daar ook al heel veel. Ook voor het multiple myeloom is al een set. We gaan proberen om juist die sets te gaan gebruiken. En zoveel mogelijk dus de Nederlandse initiatieven ook binnen H2O pan-Europees verder te dragen. Dat is eigenlijk op dit moment wat gebeurt. En de sets zijn bijna klaar. Binnen H2O is hard gewerkt aan het maken van standaard sets als ze er niet al waren of aan te vullen. En dit is eigenlijk het moment om dat met publicaties ook wereldkundig te gaan maken en te gaan starten met meten. Nou, klinkt als heel ambitieus en toch ook heel concreet al. Dus hartstikke mooi. Jolanda, een vraag voor jou. Ja. We hebben het best wel veel over de patiënt. Geef ze tools in handen. Wat is de rol van de patiënt in dit hele project? Ja, ik denk dat dat een goede vraag is. Want zoals Linette al aangaf, staat de patiënt centraal. Dus de patiënt heeft ook een hele grote rol. Niet alleen straks om zijn of haar eigen uitkomsten te gaan meten, maar nu ook al vanaf het begin van het project. Dus 2 jaar geleden zijn we gestart ook met de patiënten een rol te geven in het project. Ze hebben bijvoorbeeld meegedaan aan onze kick-off en zijn zo gaandeweg altijd betrokken geweest bij de uitvoer, de beslissingen die moesten worden genomen. Dus ja, ze hebben een hele grote rol in het vormgeven van hoe we dit met z'n allen gaan doen. Ja, en dit is dus, we hebben het over de patiënt, maar de patiënt die betrek je niet zo bij een project. Gaat dat via de patiëntenverenigingen? Ja, wat je ziet is dat we zowel Europees als in Nederland betrekkingen hebben met patiëntenorganisaties. Dus op Europees niveau hebben we de Europese Patiëntenfederatie. Die trekt ook een heel groot deel van het project. En in Nederland hebben we ook contacten met patiëntenorganisaties die zowel in onze vereniging zitting hebben, maar ook als klankbord voor ons fungeren. Maar ja, we krijgen straks natuurlijk ook te maken met de individuele patiënt. Zoals Linette al zei, dat is een patiënt die interesse heeft om zichzelf te kunnen vergelijken, om zelf dat gesprek te kunnen aangaan met zijn of haar arts. Dus we zullen straks ook met de individuele patiënten te maken hebben. Ja. En dan is het misschien goed om meteen even in te zoomen op die individuele patiënt. Ja. Waarom zou een patiënt zijn of haar data aan H2O geven, aan het project? Ja, dat is een vraag die we vaker krijgen. Ik denk dat je als patiënt in Nederland momenteel heel veel juiste opties hebt, maar dat je nog niet één punt hebt waarbij je jouw data kan inzien, maar ook kan gaan vergelijken. Dus dat is denk ik een hele mooie waarom H2O op Europees niveau bestaat straks. Dat we ook patiënten onderling kunnen vergelijken. Dus als patiënt kan je jezelf vergelijken met een patiënt zoals ik in Nederland, maar misschien ook wel een patiënt zoals ik in Europa. En wat doet dat dan met jouw data en hoe kan je dat gebruiken in de spreekkamer om het gesprek met jouw arts aan te gaan en om samen de juiste beslissingen te nemen? Nou, ik heb daar in de spreekkamer niet zo heel veel ervaring mee, maar Linetta wel. Dus ik denk dat Linetta daar ook nog wel iets over kan zeggen. Nou, misschien een goede vraag voor Linetta dan. Ja. Laat het even heel concreet maken. Ja. Hoe gaat het er dan uitzien? Patiënten krijgen hun eigen data. Hoe verloopt dan de patiëntreis, laat het zo noemen? Ja, mooi woord, ook veel gebruikt. Ja, als patiënt, als je bij H2O wilt gaan aansluiten, als je eigenlijk gebruik wilt gaan maken van die structuur, dan is het zo dat je dus patiëntgerapporteerde uitkomsten kunt gaan geven over jouw kwaliteit van leven, jouw dagelijkse kwaliteit van leven, die je met je zorgverlener kunt gaan bespreken in de spreekkamer. En ik werk als oncologisch chirurg eigenlijk al jaren op die manier. Vind ik ook ontzettend fijn. Ik denk echt dat het een enorme meerwaarde geeft aan de zorg die we verlenen. Omdat we heel specifiek het gesprek in de spreekkamer laten gaan over hoe gaat het met jou qua kwaliteit van leven. Bijvoorbeeld ook in de loop der tijd. Maar bijvoorbeeld ook bij het nemen van beslissingen rondom behandelkeuzes. Wat kunnen we al iets zeggen over wat we kunnen verwachten? Niet altijd, soms een beetje. Maar dit is denk ik het perspectief ook voor de patiënt. Meer data gaan leveren is meer data gaan krijgen waar we analyses op kunnen gaan doen. En aan de patiënt en de zorgverlener
voor dat specifieke ziektebeeld ook data gaan terugleveren. Ja. Maar dan moeten we natuurlijk die data, kijk, jij bent chirurg, jij krijgt die data en jij herkent dat en je weet wat dit betekent. Die data moeten wel begrijpelijk zijn natuurlijk ook voor de patiënt. Ja, zeker. Sterker nog, dit zou ook de manier zijn, en dat hopen we ook heel erg, dat de patiënt meer in de regie gaat zijn en gaat zeggen, ik ga ook in de gaten houden hoe het met mij gaat. Ik kan terugzien hoe anderen dat doen in deze fase van de behandeling met de leeftijd die ik heb en het ziektestadium dat ik heb. Krijg je dan een soort van dashboard voor me en waar dan mijn data ten opzichte van de gemiddelde staat? Of, Ja, exact. Ja, dat is wat de patiënt gaat zien. Ja. Kijk, en dat kan je dan op die manier samen bespreken in de... Hoe anders is dat eigenlijk dan 10, 20 jaar geleden in de spreekkamer? Compleet. Want toen werkten we hier niet mee en ging het vooral over uitkomsten die naar voren kwamen in het gesprek, weliswaar wat arts en patiënt hebben, maar niet zo gestandaardiseerd gemeten. Dit is echt nieuw. Ik merk aan mezelf, ik ben heel anders zorg gaan verlenen. Het gesprek in de spreekkamer gaat echt over andere dingen, of in ieder geval liggen details anders. Omdat je in de data die je gebruikt kunt gaan zien waar er een verschuiving optreedt, waar scores achteruit gaan. Waar je denkt, hé, daar is iets gaande. Dus juist heel specifiek het gesprek over die dingen die er voor de patiënt toe doen. En hoe ervaart de patiënt dat? Nou, daar hebben we natuurlijk ook wel wat onderzoek naar gedaan, hoe dat is. En patiënten zijn hier eigenlijk, als je de patiënt spreekt, is de tendens van het antwoord vaak vindt het interessant dat hiernaar gevraagd wordt. Ik ben blij dat hier aandacht voor komt. We zijn ook wel eens bang geweest dat het misschien wel wat veel zou kunnen zijn voor patiënten. Ja, dat valt, vind ik zelf in mijn praktijk, mee. Mensen zijn toch echt wel bereid om die data te gaan geven op het moment dat het ook daadwerkelijk hen een instrument geeft voor zelfregie. En op het moment dat het zorgverlenende team daar ook daadwerkelijk aandacht voor heeft en op ingaat. Nou. Ja. Heel mooi. Jolanda, heb jij daar nog wat op toe te voegen? Nou, ik wilde nog eventjes inhaken over de rol van de patiënt en hoe we het gebruiksvriendelijk maken. En dat doen we eigenlijk omdat de patiënt in alle onderdelen een rol heeft. Dus niet alleen bepalen zij mede welke uitkomsten we moeten gaan verzamelen. Dus ze zijn bijvoorbeeld onderdeel geweest van een wetenschappelijke onderzoeksmethode om te bepalen wat moeten we dan meten. Daar hebben zij mede bepaald. Zij zitten ook nu in de verschillende werkpakketten om te bepalen hoe gaan we dat meten. Maar we organiseren bijvoorbeeld binnenkort ook een patiëntendag, waarbij we ook weer met hen gaan spiegelen. Zitten we op de juiste weg? Wat hebben we nodig? Voldoet dit aan jullie behoeften? Dus ik denk dat dat ook mede mogelijk maakt dat alle tools en materialen en de richting waar we op gaan ook heel erg gebruiksvriendelijk zullen gaan zijn. En dus ook gelijk kunnen worden gebruikt in de praktijk. Ja, dat is nog wel vaak, ja, de patiënt die wordt vaak neergezet als iemand die daar heel of tech-savvy is of alles begrijpt en dergelijke. Ja. Maar is dat voor die patiënt of is het voor alle patiënten? Nee, het is voor alle patiënten. Dus we zijn ook aan het kijken hoe kan je het ook bijvoorbeeld voor laaggeletterden beschikbaar maken. Of voor patiënten die inderdaad misschien andere behoeftes hebben. Dus we willen het eigenlijk voor iedereen beschikbaar maken. Maar dan hebben we dus ook de hulp nodig van mensen die ons daarbij kunnen helpen. Dus dat is ook mooi dat we binnen dit project ook nog openstaan voor mensen die met ons willen meedenken daarover. Net, ik onderbrak je even. Ja, en maar... ik jou. Ik had inderdaad nog willen toevoegen dat voor bijvoorbeeld laaggeletterdheid krijgen we veel vragen over. Hè? Hoe gaan jullie daarmee om? We zijn in deze fase daar ook achter gekomen. Er zijn nog geen goede best practice modellen eigenlijk in de wereld voor dit systeem. Mm-hmm. En los daarvan is ook de ICT in de zorg nog helemaal niet zo ingericht op dit soort nieuwe manieren, denk ik, toch wel van zorgverlenen. Dus eigenlijk ongelooflijk prettig en belangrijk dat op ieder moment die patiënt daarover meedenkt. En de patiëntenverenigingen ook expliciet door ons uitgenodigd worden. Ook al ben je niet vanaf het eerste uur betrokken geweest. We staan daar enorm voor open. Dit is echt nieuw en willen we echt met elkaar doen. Dus dat had ik nog even willen toevoegen. Kijk, bij deze ook meteen een oproep aan iedereen die hier iets aan bij wil dragen om contact op te nemen. Ja, absoluut. Hartelijk dank voor jullie bijdrage. Wij gaan even een kleine wissel doen en dan komen we 2 nieuwe bestuursleden aan de desk. Tot zo. En nu bij mij aan de desk Mark Broeren en Anouk Neureiter di Torero. Hartelijk welkom. Dankjewel. Dankjewel. We hebben het net helemaal gehad over wat is H2O en waarom zijn jullie opgericht en hoe gaat dat patiëntengesprek en alles.
Maar er zit nog een heel verhaal achter. En daar wil ik het graag met jullie over hebben. Linetta zei al, heel kort, er is een pan-Europees observatory. En ik ben eigenlijk benieuwd, wat is nou zo'n observatory, Mark? Ja, Simon, dat is een goede vraag. Dat is een hele technische term, dat observatory. Maar eigenlijk kan je denk ik toch het best vergelijken met een observatorium. Een plaats waar je kijkt naar de sterren. En niet alleen kijken, maar je wil ze ook analyseren van wat gebeurt er nou allemaal. En in die zin is het eigenlijk een metafoor voor al die sterren, zijn eigenlijk al die patiënten. Hè, die willen we met elkaar verbinden, daar willen we vanaf één plaats naar kijken. En dat is denk ik de beste manier hoe je het observatorium kunt benaderen. Oké, en dan, wat moet ik me daarbij voorstellen? Hoe ziet zo'n, jullie hebben ook een Nederlands observatorium. Hoe ziet dat eruit? Nou, we zijn er aan het bouwen. Dat observatorium, die ene plaats, dat concept van die ene plaats naar al die patiënten te kijken, dat hebben we nog niet helemaal gereed. Maar er zijn wel in Nederland allerlei onderdelen al van waar we data van patiënten en van ziekenhuizen met elkaar verbinden. Nou, H2O stapt in dat gat van al die partijen met elkaar samen te laten werken, zodat we alles uiteindelijk op één plaats kunnen hebben. En een efficiënte manier de data met elkaar gaan delen. Nou hoor ik delen, data uitwisselen. Dat is niet het makkelijkste onderdeel in de Nederlandse zorg. Absoluut heb niet. Ik ervaren. Nee. Hoe hebben jullie dat opgelost? Hoe werkt die data-infrastructuur? Nou, zoals je zegt, er zijn inmiddels al wel veel partijen. Dat is niet makkelijk, want iedereen wil toch eigenlijk graag zijn eigen ding ontwikkelen. En dat is vaak net toch iets kleiner zoals wij het willen zien. Want wij willen het natuurlijk groter maken op nationaal niveau, maar ook op internationaal niveau. Maar die kleinere stukjes die er zijn, proberen wij nu met elkaar te verbinden. Proberen we toch het vertrouwen te bouwen tussen al die partijen, dat ze ook anderen naar hun data willen laten kijken. En dus dat wat er bestaat, proberen wij met elkaar in contact te brengen. En dat is dan in Nederland? Ja. Maar het is een Europees initiatief. Uiteindelijk een Europees initiatief. Dus we zijn in 4 landen nu zo'n observatory aan het bouwen. En die binden we weer aan elkaar vast. Van belang is dan dat je de data op een bepaalde manier verzamelt. Dat je ze standaardiseert. Maar ook zo verzamelt dat je ze kunt uitwisselen. Nou, daar zijn allerlei protocollen voor. Dat is allemaal heel technisch natuurlijk. Maar daar maken we op Europees niveau met elkaar afspraken over. Zodat je die gegevens met elkaar ook nog weer een keer over die landen heen kunt verbinden. Ja, en dat alles, neem ik aan, volledig AVG-proof. En dat is natuurlijk een heel belangrijk thema. Ja. Hè, dat de data privacy is heel belangrijk. En inderdaad, daar moeten we heel veel aandacht aan besteden dat dat allemaal past. Heel goed. Dit is een observatory. Ik stel me voor dat is uiteindelijk een grote database. Maar er zit nog veel omheen. Hè? Hoe wordt zo'n observatory in Nederland, hoe wordt dat bestuurd? Nou, eigenlijk willen we niet toe naar een database. We willen niet alle gegevens op één plek gaan zetten, maar we willen ze houden waar ze zijn, op de bron. Dat maakt het eigenlijk nog iets ingewikkelder om dat ook te besturen. Want als je ze allemaal op één plek had, dan waren ze van jou en dan kon je daar ook iets mee doen. Maar nu moet je er rekening mee houden dat jouw data niet zijn. Dus we hebben heel belangrijk is dat we er met elkaar goede afspraken over gaan maken. En dus afspraken om de gegevens uit te wisselen. Nou, de bedoeling is dat we dat met een vereniging doen, de vereniging die we hebben opgericht, waar de leden met elkaar bepalen hoe doen we dat nu? En hoe kunnen we de afspraken maken? Wie krijgt welke gegevens? Wat mag die daarmee doen? En dat doen we dus binnen de verenigingsstructuur. Oké, en dan als je een vereniging hebt, dan heb je ook leden. Ja. Zijn dat personen? Zijn dat organisaties? Nee, in onze vereniging zijn dat in principe organisaties. En organisaties die net als wij ook bezig zijn met patiëntengegevens om de zorg te verbeteren. En daar hebben we een aantal categorieën in gemaakt. Dat zijn natuurlijk de patiëntenverenigingen, maar ook de zorgverleners, de ziekenhuizen. Andere categorieën zijn de toezichthouders of het ministerie of zorgverzekeraars. Maar ook private partijen die innovatieve dingen in de zorg bedenken. Ja, dus met name echt publiek, maar ook privaat. Zeker. Die combinatie zien we ook in de vereniging, zien we die heel sterk terug. En als ik nou een organisatie, vertegenwoordiger van een organisatie ben en ik denk van hier moet ik bij zijn. Ja. Hoe kan dat? Ja, door met ons contact op te nemen. En dan met elkaar in gesprek te gaan hoe we dat gaan regelen en hoe die organisatie aan ons verbonden wordt. We hebben ook een mooie website en daar kunnen de organisaties ook heel veel informatie vinden over wat we doen, hoe we georganiseerd zijn en hoe ze met ons in contact kunnen komen.
Nou, dat lijkt me een hele goeie. Er is een website, jullie kunnen contact opnemen. Mensen kunnen ook jullie persoonlijk benaderen. Natuurlijk. Absoluut. Ja. Dat is heel mooi. Anouk, dan even naar jou toe. Wat hebben jullie eigenlijk al bereikt in de afgelopen 2 jaar met H2O? Dat is een hele leuke vraag, maar ook wel een hele moeilijke vraag. Want er gebeurt natuurlijk heel erg veel, groot en klein. Dus grootste dingen zoals totstandkoming van de internationale data-infrastructuur. Maar ook de koppeling natuurlijk met de nationale infrastructuur. Dat is natuurlijk fantastisch, dat is nieuw. Veel mensen met veel expertise betrokken. Tegelijkertijd zijn natuurlijk ook de kleine stappen zijn ook mooi om te benoemen. Dus de gesprekken met de patiënten, waarin steeds meer duidelijk wordt wat precies de behoeften zijn, hoe we dat invulling kunnen geven in ons project. En het is natuurlijk ook een gigantisch project. Dus as we speak zijn er waarschijnlijk ook weer 3 bijeenkomsten parallel aan elkaar, waar iedereen zich bezighoudt, van technologie tot aan duurzaamheid van het project, patiëntenbetrokkenheid. Dus er gebeurt veel, maar ik denk dit zijn toch wel de hoogtepunten. En als we nou op Europees niveau kijken, wat waren daar dan de hoogtepunten? Ja, ik denk toch wel de totstandkoming van het pan-Europese bestuur. Dus wat mooi is om daar te zien, is ook echt de connectie met de Nederlandse organisaties. Dus bijvoorbeeld Zorginstituut Nederland heeft daar een plek ingenomen. Tegelijkertijd de publicaties. Dus we hebben veel gepubliceerd over bijvoorbeeld de noodzaak voor een internationale data-infrastructuur. Natuurlijk onze publicaties over de uitkomstensets. Krijgen we veel positieve reacties over. Eigenlijk de theoretische onderbouwing van wat jullie in de praktijk ook gaan doen, hè? Ja, en ook echt het onderzoek naar de behoeften en hoe we die kunnen invullen, ja. Nou, dat klinkt als dat er heel veel gebeurt op dit ogenblik. Zijn er nog dingen die jullie de kijker mee willen geven? Ja, ik denk het mooie van dit project is, we vervullen echt een behoefte op een manier die nog niet bestaat. Dus we zijn echt aan het pioneren wat dat betreft. En ik denk dat ik bij deze ook iedereen wil verzoeken om zich uitgenodigd te voelen om met ons mee te denken. Onderdeel te zijn van ons. En het mooie is ook wel, zorg raakt natuurlijk iedereen. We hopen zo min mogelijk, maar uiteindelijk krijgen we allemaal mee te maken. En dat maakt ook dat iedereen binnen het project ook gewoon echt toegewijd en betrokken is. En met die boodschap wil ik iedereen uitnodigen. Hoe ziet volgens jullie de zorg er over 10 jaar uit? Nou, wat mij betreft een stuk efficiënter. Stuk efficiënter. Ja, met deze. Ja. En ook veel meer gelijkwaardig in het gesprek misschien tussen patiënt en professional. Absoluut. En ik denk het element van kwaliteit van leven, het belang van het gesprek ook daarover voeren. Ik hoop dat dat over 10 jaar vanzelfsprekend is en dat wij daaraan een steentje kunnen bijdragen. Heel mooi. Hartelijk dank voor jullie komst naar de studio. Graag gedaan. En u hartelijk dank voor het kijken naar deze Q&A. Mocht u nou helemaal geïnspireerd zijn geraakt, dan kunt u contact opnemen om u zich bij H2O aan te sluiten. Mocht u er meer vragen over hebben, dan kan dat natuurlijk ook. U kunt ze vinden op de website van H2O. Maar ook via de socials kunt u de bestuursleden allemaal bereiken. En de laatste mogelijkheid is natuurlijk ook nog dat u contact met ons opneemt met de redactie van Crux op redactie@crux.nl. Hartelijk dank voor het kijken en tot ziens.